Dit kan wel eens een heel lang dreigritje worden, jongens. Kom maar mij. Lijkt er een bladje. Heden. Zo. Gaan we een concert? Oh. Wip eens even shim. Wow. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zullen even te keuren. En Ilde had de poppenwijn mee, hè? Oh, wat mooi. Zullen we keuren? Kom, doe mij maar niet mee. Oh. Nou jongens, we zullen even op een paard, even een stukje keuren. En dan aan de beestjes even doen. We gaan lekker afval van parkers, nee, voor de beestjes. Vies wel lekker. En check dit, het zinken is wat kleer. Hier komt van de weekend nog hier en daar helemaal laatste dingetjes altijd meidje. Maar er zit overal zink omheen. Hoe cool is dat? Eindelijk weer netjes. Wie het volontair, hè? Ja. Nou jongens, het is heerlijk waar. Vind je lekker hoe de naaie dik rennen, Hildo? De naaie dik. Kom maar mij, kom maar mij, kom maar mij met mij. Dit kan wel eens een heel lang dreigritje worden, jongens. Kom maar mij. Lijkt er een bladje. Heden. Het is jest. Kom maar alle bladjes. Vallen alle bladjes van de bjem. Wat is die shit, schat? Waar gaan we heen? Naar de beestjes? Ja, beestjes. Oh, cool. Die is lekker. Die is lekker. Wat is lekker? Deze. Ja, voor de beestjes, hè? Ja, neem met mij. Oh. Deze kant op. Juist. Nou, zat je hem sjurren, ze binnen al een eentje verderop. Het is nog net heel dalkleer, dus we kunnen maar één kant om. Maar het zit ladig op. Het wordt net heel lang meer. Dus, en we hadden een hele mooie dik van waarom kreeg hem. Mooi. Oh, had de lippenstift op? Ja. Nou, wat mooi. Du hast de lippenstift mij toch in de tas? Ja. Oh, maar wees shit. Oh. Mijn beste mij. Hoe is het? Zo. Zo, kunnen we in de tas. Maar staan ik maar in die bep op doen, hé. Oh, schaduw. Van waar is die kregen? Lente. Van Bente, hè? Ja. Wat lief. Oh, zo mooi. Maar Oh ja, mijn wordt een beetje mooi. Beppe mooi? Beppe, had ik mooi maatje? Ja. Nou kom, gauw in de tas. Ik wil weer verder, joh. Kun je er direct in? Maar lief bakje. Geen krijgt. Wat met mij nemen? Ja. Nou, kom maar, geef maar. Ah, goeie, boerman. Zij zegt goeiemorgen, boerman. Morgen. Morgen. Goeiemorgen. Ik hoef ze. Een beetje hondjes hier. Nou, maar kom maar. Nee, dat hondje is weer fot. Nee, hij is fot. Orenkant misschien. Hey. Kijk jij hem mooi, Jesper? En daar ren ik al, maar daar ben wij niet. Ik wil toch. En niks. Tja. Daar is hij. Hallo. Zwaai maar. Hallo, hondje. Alles goed? Hey, schat. Hi, lieve. Die pakersje. Oh, die paak op het hem. Grote vrachtwijn, hè? Ja, brengt er weer ijzer voor heid. Hi. Ja. Kun je nog wat volhouden, Wiefke? Ja. Ja. En wat voor mooie squantjes hier toen. Of waar is die kreeg? Van Famke? Vanke. Van Famke West, hè? Ja. Die vind ik cool. Vet mooi. Ken die ook heel hut, die squam? Wat zien, hoe hut ken die? Wow. Een sportschool, man. Kom maar. Nog een keer? Kom maar. Nog een keer, nee, hoor een keer weg. Men pakt even die bennenwijn en geven de beb, joh. Van meer spakel bij de beestjes, hé. Ja, paken doet de beestjes al. Zullen we ze dan nog even dit brengen? Of was het een beppeta?
Du was naar Beppe. Oké. Hilda woer natuurlijk naar Beppe. Best. Kijk wat sneller, want ik word net zo botten snel, ja? Maar zo'n mini. Ik wil eigenlijk niet heel betalen, heb je zin niet? We zien van die schijt hier al de waanden. Ja, de hakken ons schijnt. Goedemorgen. Good morning. Goedemorgen. Hallo. Fanatiek, hè? Bergen na. Weer een knielos. Echt? Ja, dit vakje hier. Kijk, ik zou hem net door techniek. Oh, onderin, hè? Ja, Ja. kijk aan het peken gewoon. Ik heb wat lekkers. Heel veel lekkers. Voor mij? Nou, uit mij. Ik zoek het net aan. Geitjes, kom eens. Kom eens. Hier ben ik. Hey, goeiemorgen. Ik heb me wel een beetje dom naar steen. Maar je moet opeten. Net met steen? Ja. Hoi. We zullen een koffie. Wat? Mijn zijn die oh, ik wil erin hangen. Dan kan hij los. Ja, dat weer dicht of zo. Ja, die reden. Dus die had de onderkant hier gedrukt. Zat toe, best dat ik hoor. Helaas. Maar we werden je vangen. En we gaan dit zo mooi maken. Jarenmakker en Vanke en Hilda. Oh, hast u die blauwe maken? Dit hè? Wauw. Juster, bij Beppe. Mooi hè? En we binnen? Thuis. Thuis. Pizza. Pizza? Ja. Oh, er staat pizza van mijn meidje. Ja. Oeh, lekker. Nou, dat vind ik wel leuk. Hij is. Nee, doe ik eens wat boetlood. Dat is vies. Vieze poortjes. Zullen we wat lekkers van die pakken, oké? Nee, achteruit. Zitten. Zitten. Wacht je. Jeske, wat lekkers, ja? Ja. Ja, komt u maar. Oh, Jeske, kom. Jeske naar boeten, pop. Smiet maar naar boeten, Hilda. Smiet maar naar boeten. Niet waar? Go away. Doe het. Doe naar de boeten. Zo. Die. Zo. Lekker opbieten. Kom je noes. Brum, brum. Dus we hebben nou die fiets gezet, dan kunnen de bandjes een beetje droog worden. Zo. En de 10 parkeerplak. Zit je die spul al hier? Oh. Begin Idoes. Wat was het? Vleeren, hè? Bij mij op? Oké. Of eerst, wat doen we? Vleeren? Of was fietsen? Ja, zo. Voetjes. Trapje. Woehoe. Fietsen, fietsen, fietsen. En deze. Kan ik heel snel fietsen? Deze. Wat was het? Deze. Dan was je komen. Vleeren. Hier. Dag. Go. Wow, wat best hij! Dag deze. Lekker hele zaken. Ja. Oeh. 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 Ja. Nog een keer? Ja. 1, 2. Oeh. Oeh. Shit, ik ben met nog wel wat. Kom eens. Hoppatee. Zo. Doei. Doei. Oeh. Wat is? Komt het? Woe. Oeh. Hey, kijk ik dat? Nog een keer? Ja. Woe. En woe. Hey, kijk dat? Ah, ja. Oh, oh nee. Auw. Weg is het hele, dat je verstapje. Hoe ben je erop met vallen? Hartstikke zin in lekker fruit. Wat had je zin in? En men had mandarijntje, of par, of apel. Nee. Welke was het? Die. Oké, door. Dit is wat je. Knip maar in. Ja. Zo. Wat is dat? Vies. Vies. Vies de mandarijntjes zo lekker. Ja. Dit is wel lekker zoer, hè? Dit is zoere mandarijntjes. Vies dat wel lekker zoer? Ja. Ja, vind ik hem heerlijk. Hé, en familie krijgen we visite. Hey, wie is waar het komen? Angelique, Erik. Bella, Bala. Sil Zo. en Roos. Zo. Maar Roos is altijd zo'n mooi bladje, toch?
Ja, dat is gezellig. Bellen wil graag een keer even op een vlog. Nou, ik zei, kom een keer del. Ja. Ja, zo bellen we vloggen kennen. Ja. Denk ik wel. Ik heb mooi met zaken en Roelof Jan vloggen. Lekker eten, lekker eten. Eet maar, Op. eet maar. Op. Dat is een lekker smeidje, dat is een lekker smeidje. Eet maar op, eet maar op. Lekker eten alweer, Is daar ja. lekker eten alweer. Fruit op, Oppa. eten. Wat zong je bij juf? Lekker, Ita. lekker. Ita. Eet maar, Op. eet maar. Op. Dat vind wij zo lekker. Of zong je hem? Dat is een lekker smeidje. Maar. Eet maar op. Op. Ja. Met mijn kiempje. Zoer. Beetje zoer. Eet maar op, ik is wel lekker op eten toch? Als je nou niet te op. Ik ben heel bang, dus ik ben aardig zoer. Vind je een beetje zoer? Ja, man, Pieter. Oh. Lekker, mami. Ah. Moest wel eens toch een banaantje misschien. Ja. Denk ik al. Sugar zijn. Ik heb die zeggen. Doe was de graad die onderkant gaat. Die is vol lekker aan de bovenkant. Dan hè? Ja. Dacht ik. Alsjeblieft mevrouw. Die. Die was het echt gaan. Beide. Lekker niet Hilde maar. Ja. Zo'n bruut vlekje op. Kies wel op eten. Hindert niks. Met me die draaien eten? Ja? Wil je draaien? Ja. Ja, vanmiddag hebben we dus visite. En Roelof Jan komt ook nog even. Die mag nog even wat kleding passen voor de clip. De clip van zwemdiploma A. Een zwembroekje wat erin past. Dus zaak zien past. Gaat heel aan een bedje. Ja. Dus ik neem wat werkdingen aan. En dan vanmiddag komen Ik Angelique en die. heb die. En dan zeggen we vergeet net te abonneren en te liken. Toen kom mee. En we nemen je mute bij mij. Maar. Doei! Nou, zaken Roelof Jan kamer onder zeg ik. Hilde is van bedje. Krijgt. Hallo. Je wil even een K3'tje. En dan kunnen de jongens dus even de zwembroeken passen voor het verske zwemdiploma. Ah, goeie! Hoi, hoi Hilda. Hoe gaat het? Goed? Mooi. Leuk op school? Ja. Ging gymnastiek gewoon? Nee. Gelukkig. Hij zei van de morgen al, wie hoe je een gym klimmen. Maar ik denk van dan mag het wel. Maar dat hoorde dus echt net. Morgen. Mooi wel. Oké. We gaan even in de waterskamer en showen je ma maar even. Yes? Kinderen, onderbroek rondlopen. Ja, onderbroek mij wel onderblauwen. Ja. Hé, Poes is in de hoes. Die willen ons nooit in de hoes, hè? Hé Poes, wie is toe je? Ga die jongens die mij naar binnen, hé. Hoi. Hé Poes. Oh, je jouwt die kroepjes, hé. Ja. Ja, je jouwt die kroepjes. Ja. Oh, leven gringo, hè? Ja. Zo, jouwt die kroepjes. Oh. Nou, show. Ga de trui nou, jongen. Even trui een beetje omheen. Ja, die past. En die past ook. Nou, je bent wel klaar voor het ballenbad. Iets. Iets. Ja, Achter iets. Is het van Jere tot Jere bad? Ik weet dat het krijgt hoe groot is, maar we dan even zien. Gewoon echt een grut. En Ja, onkomende... echt crackers. Ik hoop dat die van Jere. Deze keuken. Ja, ik weet het. Nou, Sagret zit er wel net bij, hoor. Jere. Wie zit wel shit. En man, je gaat even een paar pasjes oefenen, hè? Was goed? Ja, nou pasjes, het maakt krekliedje of doe je hem in het zwembad, maar dan maak je alle twee hetzelfde precies van. Dus dan Maar doen we krijg je dikke dan een pinkel? pinehollen. Ja. Nee, seberen. Net echt in het zwembad doeken. Seberen. Ja, mooi Roel, ja. Toch? Silke, Tjitske, Jente, Ilse en Aant. En Mariaan. Die members je toch? Ja. Nou, daar staan de groetjes. Ja. Oké, feliciteer. Ga maar even van us. Ga ik erin. Oh, nou, Nee, net van us. Ja. Doe dat maar even. Doe de groetjes maar, ja? Doei, jongen. Wat ga je hem hier al even van moois? Wat hast je aan? Vraag mij. Wat zit er al hier bovenop? Ik ben ook bij van mooi. Wat hast je hier bovenop aan? Zie dit? Wat zit er bovenop? Ja,
Oh ja, auto's. Doe eens de echt niet vragen wij. Oh, onder de bank. Oh. Kun je de waai krijgen? Die vallen daarachter een dingetje om. Als je maar zo. Die een wedstrijdje. Ja. Gaan we een concert? Oh. Agoeie. Hoi. Ken je dat vestje? Nee. Kun je die Silke? Maar doe eerst maar niet doen dat je zit door. Oh. Kom hier, go. Met je, zei je eerst normaal. Hallo? Dan is hem op echo. Hoe is je zo? Hallo? Hallo? Oh. Man is van de radio. Oh. Nou, en Bella, Sil en Roos zijn er ook. Roos is in de hoes. Ben je aan het springen? Kist du... Oh, Annemarie Koekoek door je. Waarom? Ik ga hem zeggen. Bewegen er. Helemaal nergens. Oh, en dat is zo streng, Sil. Oh, net recht. En wat? Kist du ook trucjes op de trampoline, Bella? Ja, ik heb een salto. Laat me eens zien. Ik ken hem steen. Laat me eens even zien. Vandaag kan ik nog aan het bier, ja? Wow, wat knap. Een Arabier is dat ook? Ja. Oh. Jeetje, wat bist du lienig, joh. Ja, zaak is helemaal verbijsteren, hè? Knap, ja? Salto Nou, maar probeer eens dan wel, dat vind ik al stoer. Nou, is best knap, toch? Hier doet het in ieder geval wel. Ja, maar de tip is omdat we wat beter draaien. Draaien, ja. Nou, dan haast een juf, een gymnastiekjuf. Oh, tik erom, voorzichtig. De ronen zit er net omheen, hè? Dus je moet er net bij tussen koekelen. Dit is meer raadslag. Onderkant, haat, denken. Nou, best knap, jongen. Net stingen. Nou, met een bakje ervan. Oké, ik ben Emma Bella. En... Ja, ik moet het wel zo maken. Wat zullen we doen? Tik. Oké, doe eens dan. Nee, net mijn tikje. Ja. Tikje. Tot zo. Nou, Bella, wat ga je hem al hier doen? Kom eens bij me zitten. Oh, strek me op, kom. Wat ga je hem al hier boeten doen? Jongen, Saken en Sil. Op trampoline. Op de trampoline. En op fietsenwest? Ja. En wist wat ik al je dienen had? Ik heb van de moor maar eerder een blakje omwest. Maar de... Ja, met mijn tattoos, een peer. Ja, klopt. En wie had de beestjes even dienen? Paar zaken hier een beetje dienen, hè? Ja. En Ilde had mij de Benjamin keuren. Ja. En toen weer een Marianne bij de Trialink. En toen kwam Jim. Kon je mooi mijn zakenbordje. Die had een supervolle zending door. Ja. Dan zei ik altijd, voest het nou een leuke vlog? Dan zei ze, abonneer je. En toen kwam Heeg. En via het net de chip te downloaden voor op die tablet als telefoon. Om te naar je chitsvlog. En dan zei ze, hoi. Doei doei.